Afgelopen weekend was de 4e editie van het woonevent. In de foyer van de Schouwburg kwamen ondernemers en bezoekers samen om elkaar te ontmoeten en te spreken over alles op het gebied van wonen. In totaal stonden er 35 ondernemers op het evenement. Er was van alles te vinden op het gebied van wonen. Van informatie over kopen en verkopen van een huis tot aan verzekeringen en inrichten. Tussen de 1000 en 1500 mensen bezochten het woonevent. En zij kwamen allemaal met een eigen reden. In de zin van, ik ben heel geïnteresseerd in het appartement wat er staat. En dat wil ik eigenlijk wel kopen. Ik wil een optie daarop. Tot mensen die de spouwmuur willen laten isoleren. Mensen die geïnteresseerd zijn in een keuken. Mensen die bij de gemeente Venray bij de stand stonden en erg geïnteresseerd waren in een bouwkavel. Van alles wat. De woningmarkt zit al lange tijd in de slop. Echter uit recente berichten en cijfers blijkt dat het vertrouwen in de woningmarkt weer aantrekt. Ook makelaar Huub Jansen ziet de toekomst positief in. We gaan de goede kant op, zeker. We zien meer bezichtigingen, we zien vaker onderhandelingen. En er worden meer woningen verkocht, er wordt meer bezichtigd. De Open Huizendag, die ook op zaterdag was, is goed bezocht. Gemiddeld denken we rond de 3, landelijk was dat, per woning. Er zijn er ook mensen natuurlijk die jammer genoeg niks hebben. Maar er zijn er ook met 7 in Venray, 7, 8 bezoekers op die zaterdag. Hartstikke goed. En we zien gewoon meer verkopen. Ja. Dat betekent dat het dieptepunt nu wel is geweest? Ja, en dat zeggen niet alleen wij, dat zegt ook de Raad van Bestuur van de Rabobank. De bodem is bereikt en we gaan inderdaad dus van daaruit de goede kant op. Dat triggert ook nogal wat starters om te zeggen van ja, de huur is er weinig, dus misschien moet ik dan toch maar de stap nemen naar de koop. Rente is hartstikke laag, dus het is goedkoop op dit moment. Het was de 4e keer dat het woonevent werd georganiseerd. Het feit dat veel deelnemers op het gebied van wonen dan samen kunnen komen, is ook een reden om het evenement terug te laten keren. Wij denken samen optrekken, samen uitstralen dat het in Venray goed wonen en dan ook goed werken en goed leven is. Dat maakt dat het woonevent daar een ontzettend goede mogelijkheid is om dat te laten zien. Vandaar ook dat ook Wonen Limburg op het woonevent stond. Maar ook de gemeente Venray er stond. Gewoon een breed spectrum laten zien van in Venray is het goed. Oktober is traditiegetrouw woonmaand. In deze hele maand zullen er nog veel activiteiten georganiseerd worden op het gebied van wonen. Vanmiddag was de start van de ondernemersvakdagen. Allerlei ondernemers uit de regio staan de aankomende dagen op de netwerkbeurs en evenementhal Venray. Het is alweer de 3e editie van de beurs. En dit jaar is het netwerkevenement net als voorgaande jaren zeer divers. Ook dit jaar weer een heel mooi breed deelnemersveld met standhouders eigenlijk geografisch gezien vanaf Kuik tot echt het zuiden van Limburg. Veel diversiteit, reclameadvies, marketing, bedrijfsevenementen, zonnepanelen, schoonmaak, catering, alles staat erbij. Dus de ondernemer kan hier eigenlijk alles vinden wat hij nodig heeft in zijn bedrijf. In totaal zijn er zo'n 100 standhouders. Dat zijn er ongeveer evenveel als vorig jaar. Daar zit wel een aantal nieuwe bedrijven bij. Ondanks de moeilijke tijden kiezen toch veel ondernemers ervoor om op de beurs te staan. Het is natuurlijk belangrijk vooral om in deze tijden toch aan marketing te blijven doen en je te onderscheiden van je concurrenten. En als je naar de beursvloer kijkt, dan zie je dat ook wel. Mensen hebben over het algemeen redelijk kleine stands, maar halen daar echt het maximale uit. Hele mooie aankleding, eigen standbouw, fraaie ideeën, heel creatief. Dus als je dat doet en je zo toont aan ondernemers Zuid-Nederland, dan laat je wel zien wat je in huis hebt. En dat is juist belangrijk, denk ik, in deze crisis. Op de ondernemersvakdagen staan natuurlijk ook veel Venrayse ondernemingen. Zij kijken uit naar de aankomende 3 dagen. Ik sta nu voor de eerste keer op de beurs. En vorig jaar ben ik wel als bezoeker geweest. En toen liep ik hier rond en toen dacht ik, nou, ik ga me meteen opgeven voor volgend jaar. Want ik vind het echt een super initiatief. En dit is gewoon echt de netwerkbeurs hier in de buurt. Dus ja, daar moet ik zijn natuurlijk. Wat verwacht je van de aankomende dagen? Sowieso verwacht ik onderling van de standhouders die hier staan om contact te krijgen met elkaar. Om te kijken wie nou eigenlijk is en elkaar leren kennen. En daarnaast vind ik het heel leuk om hier in de stand ook te kunnen laten zien wie ik ben. Dat is ook eigenlijk mijn motto, hè? Laat zien wie jij bent. Daar begin ik nu mee op de beurs. En andersom vind ik dat ook heel belangrijk dat mensen ook aan mij kunnen laten zien wie zij zijn.
Nou, ik hoop dat we veel aanloop krijgen, dat we veel mensen hier op bezoek krijgen, dat we kunnen vertellen over onze eigen reizen, dat ze meedoen met onze acties. We hebben aanbiedingen eigen reizen. We hebben een eigen reis naar Senegal die we gaan promoten op deze reis. Dus ja, ik hoop, we staan er klaar voor dat er veel mensen komen. Waarom staat Vice Versa eigenlijk op de ondernemersvakdagen? Nou, allereerst omdat je zelf ondernemer bent, denk ik. En dat ik van vorig jaar ook ervaren heb dat het een goede beurs is voor ons, serieuze beurs. We hebben ook zakenreizen, zakelijk verkeer, dus dat probeer ik ook te vertellen aan collega-ondernemers hier. En natuurlijk gaan ondernemers ook op vakantie en dat kunnen wij ook prima regelen. Wij hebben een bedrijf in plaagdierpreventie. En dat houdt in dat we zorgen dat als mensen plaagdieren hebben, zoals bijvoorbeeld ratten of muizen, dat die weggaan en dat die niet meer binnenkomen. En dat komt ook bij bedrijven voor, lijkt mij. Ja, bij bedrijven en particulieren. Het zijn twee kampen. Wat verwacht u van de aankomende dagen? Naamsbekendheid, dat we klanten gaan zien, nieuwe klanten binnenkomen en dat we ook weer nieuwe contracten af kunnen sluiten. Maar dit zijn natuurlijk niet de enige ondernemers die zich presenteren. Nog tot donderdag zijn de ondernemersvakdagen te bezoeken. Daan Jansen is dinsdagavond gekozen als lijsttrekker van D66. De 23-jarige student is daarmee de jongste lijstaanvoerder van de politieke partijen in Venray. De keuze was dinsdagavond niet moeilijk. Daan Jansen was de enige kandidaat. Met zijn 23 jaar is Daan de jongste van de lijsttrekkers. Hij bevindt zich straks tussen veel mensen die ouder zijn en ook al meer ervaring hebben in de politiek. Nou, ik denk dat dat wel spannend gaat worden, want ik ben natuurlijk onervaren. Maar ik ga daarom ook met een andere en jonge en frisse kijk naar de zaak kijken, naar de politiek in Venray kijken. En dat is aan de ene kant wel spannend, maar aan de andere kant ook heel erg leerzaam. En ik denk ook goed voor die politiek dat er een keer zo'n jongeling komt kijken. Daan Jansen is in het dagelijks leven student aan de Hogeschool van Arnhem en Nijmegen. Hij zit in zijn laatste jaar van de lerarenopleiding aardrijkskunde. Tijdens zijn opleiding heeft de Venraynaar in de medezeggenschapsraad gezeten. Daar heeft hij al een beetje kunnen proeven van raadswerk. Daan heeft al een lange tijd veel belangstelling voor de politiek. Ik heb altijd veel interesse gehad in de politiek vanaf de middelbare school. In ieder geval in de landelijke politiek. En dat heb ik altijd gevolgd. En de Venrayse politiek heb ik ook wel altijd gevolgd, maar minder. En ik denk dat heel veel jongeren in Venray dat ook minder doen. Omdat het niet zo aanspreekt. En ik ben een ras-echte Venraynaar, heb geboren en getogen. Ik wens Venray het beste toe. En dat wil ik nou ook bewijzen door me in de politiek van Venray te gaan begeven. En ik hoop daarmee ook jongeren aan te sporen om actief te worden in de politiek. En je steentje bij te dragen, middels de politiek, maar dat kan ook op een andere manier. Maar om in ieder geval de politiek wat tastbaarder en wat opener te maken, ook voor de jongeren in Venray. Daan Jansen is sinds 2 jaar lid van D66. De partij is na de laatste verkiezingen in 1998 weer actief in de Venrayse politiek. D66 is op dit moment nog bezig met het verkiezingsprogramma. Daan hoopt tijdens de verkiezingen in maart 2014 met zijn partij 3 of 4 zetels te behalen. Het gemeentearchief van Venray heeft sinds vorige week een nieuwe website. Op deze website kan iedereen veel historisch materiaal vinden dat de afgelopen jaren is gedigitaliseerd. Er zijn jaren aan voorbereidingen geweest voordat deze nieuwe website met al het archiefmateriaal online kon. Op de website is een schat aan informatie van de gemeente Venray en Meerlo-Wansum te vinden. Het belangrijkste voor ons is het genealogieverhaal. Daar vind je heel veel informatiebronnen voor je stamboomonderzoek, voor het onderzoeken van je familiegeschiedenis. Documenten die gescand zijn en die je open kan klikken. Je kunt zoeken op familienamen en daardoor kun je als het ware je hele familiegeschiedenis reconstrueren. Maar dat is nog niet het enige, want we hebben ook nog het overzicht erop gezet van al onze archieven. De archieven die wij en collecties die wij hier in ons depot bewaren. En dan kun je dus precies al zien wat we in huis hebben en kun je als het ware je onderzoek ook voorbereiden. Die stukken zijn dan nog niet gescand, maar die kun je dan wel al via de website aanvragen en dan kun je ze hier bij ons in de studiezaal inzien.
In totaal is er zo'n 5% van het gehele historisch materiaal gedigitaliseerd. Dat lijkt niet zoveel, maar het gaat dan wel om dat materiaal waar het meest op wordt gezocht door burgers. Onder de gedigitaliseerde bronnen zitten ook veel zeer oude actes. Ja, ons oudste bronnenmateriaal is uit de tijd van rond 1600. Dan moet je bedenken, we kennen nu de burgerlijke stand. Die is ongeveer in 1798 ingevoerd. Dat de overheid geboorte, huwelijk en overlijden gaat bijhouden. Voor die tijd was de overheid op dat terrein niet actief en deden de pastoors dat. Dan heb je de kerkregisters. En de oudste bewaarde kerkregister is van de parochie van Petrusbande en die gaat terug tot 1600. Dus dat is onze oudste bron die we hebben. Er zijn helaas ook veel stukken verloren gegaan. Bijvoorbeeld van de parochie in Wansum. In totaal werken er zo'n 9 vrijwilligers aan het verwerken van de informatie. Jo Claessens is coördinator van de vrijwilligers en weet veel van de informatie over stambomen. Mensen die op zoek zijn naar hun voorouders zijn vaak zeer enthousiast als ze de informatie hierover vinden. Ja, geweldig. Als ze zien dat hun stamboom zo ver terug gaat of zo. Mensen willen alsmaar verder terug en dat gaat niet altijd. Wat doen mensen met die gegevens? De meeste mensen maken daar een stamboom mee, een familiegeschiedenis, zeg maar. Wat zijn nu grote families hier in Venray? Bijvoorbeeld familie Poels of familie Vollenberg. Jansen zitten hier ook veel. Dat zijn de grootste families. Tot hoe ver gaan die terug in de geschiedenis? Nou, ik denk familie Poels ongeveer 1580, zoiets. Maar het digitaliseren is nog lang niet klaar. Op dit moment wordt er alweer hard gewerkt aan een nieuw project. Dat is onze ambitie om een digitale studiezaal te maken, dus die moet telkens weer aangevuld worden. En ons volgende grote project zijn de volkstellingen en de bevolkingsregisters, zodat je ook in één oogopslag kan zien, die zijn vanaf ongeveer 1800 bijgehouden, welk gezin, waar woonde, wat vader voor beroep deed, zodat je ook al die gegevens via onze website kunt raadplegen. Wilt u zelf iets meer weten over de historie van Venray of uw voorouders? Dat kan op de website www.gemeentearchiefvenray.nl.